Info 10, een informatief programma over actuele onderwerpen en evenementen. Info 10. Goedemiddag, welkom bij een andere aflevering van Info 10. Ik ben Renuka Sauma Giriasing. Vandaag in de studio Sulile Blinker. Zij is van Platform Support Suriname. En we hebben het vandaag over een special event, Krabasi Wortu Nangatori, welke wordt gehouden op zaterdag 21 oktober in Lien en Wim. En daarover gaan we vandaag praten. Sulile, welkom in de studio. Dankjewel. Sulile, Krabasi Wortu Nangatori, wat houdt dat in? Wat gaat er gebeuren? Nou, Krabasi Wortu Nangatori is ontstaan omdat deze week is Week van het Nederlands. Dus van 14 oktober tot 21 oktober. En het thema van dit jaar is gevoel en emotie. Week van het Nederlands is eigenlijk om het Nederlands te bevorderen. Meerwaarde te geven. En ik dacht van, kijk, als je denkt aan Nederlands en Suriname, dan denk ik direct aan de geschiedenislijn. Gevoel en emotie raak. Want iedereen heeft een ander gevoel, een andere beleving als we Nederlands praten. Of aan Nederlands denken. Weet je? Een goed voorbeeld is, in Suriname is dat niet de moedertaal van iedereen. En je ziet ook aan de schoolresultaten. So, I'm someone, let's be honest. Laten we even kijken wat het Nederlands doet. En als je weet, Platform Support Suriname staat voor events, talentontwikkeling en creatief ondernemerschap daarin. Dit is dan het tweede echelon, het profileren van. Vorige week zondag hadden we een workshop, Krabasi Poetry Sessions. Dat was heerlijk. We zijn gedoken in de werken van Surinaamse dichters als Trifosa, Dobru, Bea Viane, Shinifasi. En we hebben herschreven en gewoon ook het werk zo genomen en dan anders voorgedragen. Waarom ik dat doe is, ik vind het mooi om te begeleiden voordat we profileren. Zaterdag 21 oktober is het in Lien en Wim café-restaurant. En als je denkt van waar is dat? Dat is de Oude Optimist, verlengde Gemeenelandsweg 200. Het begint allemaal om 8 uur tot 10:30. En wat kan je verwachten? Een avond vol woordkunst, een avond vol lachen, want er is comedy, er is muziek, er is spoken word. En het wordt gewoon een leuke beleving om te kijken wat de zienswijze is van verschillende kunstenaars als het gaat om Nederlands. Wie gaat er allemaal meedoen? Nou, we hebben Chalelis, die je overal ziet nu. Ja. Ik vind haar echt geweldig. Chalelis hebben we hebben haar man. Dat is een brandweerman. Hij komt dit keer spuiten met woorden. Dat is Raffanelli Deekman. Hij doet spoken word. Je hebt Kokolampulit, dat is Lloyd Kasiba. Spoken word. José Parami, ook spoken word. We hebben Hilkia Lopman. Ja. Ik heb haar lang niet gezien. Toen dacht ik van Hilkia, kom even iets, Dus zij gaat haar ding doen. We hebben Tanja Hief, dat is een jonge zangeres. En als ze haar mond open doet, dan denk je, en dat wil ik. Die Dus kom die beleven. We hebben 2 buitenlandse artiesten waarmee ik echt blij ben. Want ze zijn hier voor een project. En ze hadden zoiets van, ik doe lekker mee. En daar gaat het om. Het is Nina de la Parra. Ja. Zij gaat een stuk doen over de excuses van Willem-Alexander. En we hebben Raj Mohan. En dat is heel mooi, want hij is componist, poëet. En hij heeft heel veel gedaan met de werken van Shinifasi. Dus dat ga je dan beleven. En je hebt mij, Sulile Blinker. Ik ga mijn ding doen. En dat allemaal met jou erbij. Geweldig. Yeah, it's gonna be fun. Het is echt een goed gevulde avond. Ja. Heel veel leuke dingen. Ja, gewoon lekker goed gepropt. Dus ik zou zeggen, kom ook vroeg. Want dit keer doen we het gratis, voor niets. En het zou wel goed zijn als u gaven vouwt. Zoals we het gewend zijn in de kerk. You know? Een vrijwillige bijdrage. Ja, vrijwillige bijdrage. Want we moeten wel de zon steeds laten opkomen. Maar het gaat om de gezelligheid, het gaat om de voeding. Ik kan me voorstellen in deze tijd dat je ook denkt van... it's a rat race, you know. Ja. Our mind is circling in spaces where... En ik geef graag die voeding met anderen. En ik merk ook in deze tijd, er is heel veel liefde. Er is nog steeds heel veel liefde. Ja, heel veel liefde. Er zijn nog van die mensen. En dat merk ik met het organiseren van een event. Dan krijg je dit van die, weet je, die kringati is er nog. Ja, gelukkig dat die er nog is. Ja. Geweldig. Het wordt gehouden zaterdag 21 oktober in Lien en Wim. En hoe laat begint dit? Het begint om 8 uur. Ik zou zeggen, kom op tijd, want vol is vol. En het gaat door tot 10:30. En je weet hoe wij zijn. Het gaat door. Dus kom met je moeder, kom met je vrienden. Kom met iedereen die
die lekkere voeding nodig heeft. En als ik heb het over voeding, dan gewoon dat, weet je, dat een beetje druppels uit je lichaam mogen spatten. Ja. Als het is in een lach, als het is in een even plassen. Ja. Als het gewoon, ik wil mensen bij elkaar krijgen om gewoon een lekkere vibe. Ja. Als je Poetry and Beyond kent van vroeger en Strange Fruit, Blakka, dat is het. Maar dan nog dieper, nog verder, nog heerlijker. Geweldig. Nou, Solile, heel hartelijk bedankt voor je komst in de studio. Jij bedankt. En heel veel succes toegewenst. We zien elkaar zaterdag. Dankjewel. Tot zover deze uitzending van Info 10. Ik ben Reno Kasoma Giriasing. Goedemiddag. Info 10, een informatief programma over actuele onderwerpen en evenementen. Info 10.